Heeft u een beetje een idee wat we gaan doen vandaag? Ja, ik denk het wel. Ik heb het al eerder meegemaakt. Het programma werd in 2006 opzet om toen de ziekje hoe het kind dat de ene persoon zoen oud wordt en de oren net. Witske de Vries had dat doel direct doormeld. Ik werkte destijds in een gebied met een prettig zwaar gewierde jeugd. En meestal minder oud waren en minder zoen oud. Dus dat hield me heel wat bezig als jongere werker destijds. En toen zag ik een heel goed advertentie over Lifelines en wat het idee was. En toen dacht ik van ja, nou kijk ik net voor erin, je mag kom mij. De deelnemers krijgen vragenlisten opgestuurd en om de 4 uur worden mensen op locatie onderzocht. Het onderzoek had in de ruim 15 jaar al een soort informatie opleveren. Dat we als een van de enigen in de hele wereld hebben begrepen waarom sommige mensen long COVID krijgen en waarom niet. Omdat we die grote biobank hadden aan het begin van die COVID-crisis en toen mensen vragenlijsten hebben kunnen sturen over hoe gaat het met je en heb je COVID gehad, zijn we nu als een van de enigen in de wereld in staat om eigenlijk te begrijpen waarom sommige mensen daar toch zo lang last van hebben. Ik vind dit belangrijk. Ik denk dat dit echt, en dit gaat ook wereldwijd. Dus dit is echt, deze informatie die we hier in Noord-Nederland bij me qua ziekje, die maakt het grote verschil voor overal in de wereld. Het aantal deelnemers is door een wolverom rond van 160.000 nu ongeveer 100.000. Daar binnen er nog wel genoeg om het onderzoek goed uit te vieren. Maar meer is beter en waarom? Is omdat je juist fijnmazigheid kunt onderzoeken. Des te groter die groep is, dan kun je op een gegeven moment verschillen man-vrouw, verschillend naar leeftijdsniveau, verschillend naar opleidingsniveau. Dat kun je hele duidelijke kleine groepen, daar hebben wij grote groepen van, kun je identificeren en juist daarvoor inzichten voor opleveren. Mogelijk komt er in kwart een wol weer een nieuwe oormeldingsronde.